Hé, maar fijn dat ik hier even mag komen schaften, even pauze. Het is hier gezellig, geloof ik, hè. Ik heb mijn eigen drinken metgenomen. Kost dolly niks. Ideaal zo'n thermoskan. Ken dat mevrouw een thermoskan? Wat warm is, blijft warm. En wat koud is, blijft koud. Hey. Ik heb er vandaag 2 tassen koffie en een milkshake in zitten. Proost. Ah, lekker, ja. 1,5 meter, ja. We moeten weer als je 1,5 meter ziet. Vrachtwagenchauffeur. Kan je ook postbezorger kunnen werden, maar ja. Ja. Nee, ik zocht wat anders, wat vetter, zei. En wat is er nou vetter als varkenslaaien, hè? Ik me gemeld in Oostrum, vlakbij Venrooy, bij de firma Kams. Ik zei, Bart, ik wil varkenslaaien. Ja, zegt die Tanja, dat kan. Maar dan ga je maar eens eerst stagiair lopen bij een varkensboer. Ben ik naar het walhalla van de varkensboeren IJsselstein gegaan. Naar Wim en Marion Lemmes. Heb ik alles gedaan, alles. Hokken schoonmaken, voeren, zelfs kastreren. Oh, maar dat is klote werk. Ja, er is geen bal aan. Ik zeg nog tegen Wim, oh, dat kastreren, Wim, doet dat even geen pijn? Nee, zegt hij, nee, Tanja, als je jou niet in de vingers snijdt, niet. Moest ik Wim ook nog helpen met kunstmatige insinuatie? Ken je dat? Kunstmatige insinuatie? Hij doet zo'n putje met zo'n wit grij. Hij doet zo'n lang rietje. Steekt hij dat rietje zo in dat putje. Zuigt hij dat op. Dood de beet varken naar binnen. En bleus het er zo in. Hé. Hé. En toen moest ik. Ik pak dat rietje. Ik draai het hem. Ja, zegt Wim, Tanja, dat deed je best goed, maar waarom draaide je dat rietje nou toch eigenlijk hem? Ja, ik zei, Wim, ik ga je niet aan dezelfde kant als ook blazen. Oh ja. Nou, ik vond het fantastisch. En Wim had mij ook nog verteld hoe hij begon als varkensboer. Hij was begonnen met 1 enkel varken. Dat kreeg hij met zijn trouwen van de buurman. Ja, zegt de buurman, en als je meer varkens wilt, dan kom er dan maar met, dan gaat bij ons de beer erover in. Oh, dat liet Wim zich geen 2 keer zeggen, hè. Daags na het trouwen, hij dat varken in de kroewagen, naar de buurman, door de beer erover in, weer naar huis. Ja, zegt ik, maar hoe weet ik nou of dat gelukt is? Ja, zegt de buurman, als dat varken meer gevroeg in de modder liet rollen, dan is het gelukt. Maar als hij op de druge staat, dan moet hij terugkomen. Dus volgende morgen, Marion kijkt door de gordijn. Ha, zet ze jammer Wim, hij stut op de druge. Dat varken weer in de kroewagen, hup, naar de buurman. Door de beer er weer over in, naar huis. De volgende morgen kijkt Marion door de gordijn. En die begint me toch te lachen. Wat, zegt Wim, wat? Lit hij in de modder te rollen? Hop, neerzet ze. Hij zit al daar klaar in de kroewagen. Oh ja. Ja, ik heb een prachtig beroep, prachtig, ja. En toen was ik klaar voor het echte transport. En de eerste keer dat ik echt mocht gaan laaien was dat in Brabant. In De Mortel, bij Jorlan Manders. Ik waggel voor die varkensneven. Maar niet alleen die varkens waggelden achter me aan. Nee, ook Jorlan Manders waggelde de ganse tijd achter me aan. Maar op een gegeven moment was ik het nu. Ik draai me om, ik zeg, hallo. Waarom loopt je de ganse tijd achter me aan? Oh, zegt hij, ja. Ha. Nou ga je omdraait, vraag ik mijn eigen dat ook af. Zeg, hallo Jolan, wat is dat voor opmerking tegen een vrouw? Dat zegt het toch niet, hè? Ik zie er toch nog best goed uit voor mijn lijf, die dacht ik, hè? Misschien aan mijn voorgevel wat voller gemogen, maar ja, kleinigheidjes halden toch. Ah ja, zegt hij, als je een wat grotere voorgevel wilt, dan moet je dan misschien eens elke dag met een wc-papiertje tussen wrijven. Ik zeg, met een wc-papiertje, Jolan, bad dat dan? Ja, zegt hij, ik denk het wel, want het is bij elkaar ook gelukt. Ja, dan kunnen jullie lachen, maar ik ben het wel gaan proberen. Want ik denk altijd, maar baat het niet, dan schaadt het niet, hè.
En ik heb in de krant gelezen dat 9 van de 10 mannen helpt van vrouwen met een flinke bos holt voor de deur. En dan denken jullie 9 van de 10 en dan 10e dan. Ja, dan helpt van die 9 andere mannen. Ja, ik heb een prachtig beroep, prachtig, maar ja, het gaat niet altijd goed. Stel u even voor, ik in mijn combi. 16 meter lang. 210 veerkens aan boord. 4 meter hoog. Kom ik een viaduct tegen. Van 3,90 meter. Boef. Ramvast, ramvast. Ik in paniek. Die veerkens in de stress. Ik de wagen uitgeprobeerd die veerkens gerust te stellen. Ik zeg rustig. Rustig. Rustig maar vrouwkes. Ik heb goed nees. Jullie werd een uurtje later geslacht. Sta je nog wat beter komen? Komt er zo'n heel oud manneken aanlopen. Dan kijkt dus naar mij. Dan kijkt dus naar mijn vrachtwagen. Dan kijkt dus naar dat viaduct. Zegt hij, oh vrouwke, zit er geen vast? Ik zeg niet. Ik vervoer viaducten. Oh, dan moet je misschien de band leeg laten lopen. Ik zeg, hallo, ik zit boven vast, niet onder. Moest ik toch bij die truckstop ook nog gruwelendig naar de wc? Ken je dat? Dat je zo gruwelendig naar de wc moet, dames, ken je dat? En dan komt er bij zo'n truckstop en daar hebben ze geen dameswc's. Geen dameswc's, maar ik kon het niet halen. Ik heb me door zo'n deur opengedood, 3 put aan de muur, maar geen met een deur ervoor. Maar ik kon het niet halen, Gaan ze gelukkig van die schotten. Heb ik me de boksem leergetrokken. Ben ik op zo'n pot geklommen. Heb ik me vastgehouden aan die schotten. Oh, en ik was blij dat ik het kwijt was. Was ik klaar? Wat denkt u? Geen wc-papier. Heb ik nog gekeken bij mijn buurman rechts. Dan had je alleen een leeg rulletje vast. En toen heb ik gedocht. Ik denk, wat moet ik nou? En toen dacht ik weer aan Jorlan Manders uit de Mortel. Terwijl ik hier nog wc-papier tussen zitten. Hey. Hoi.